Ik denk dat dit wel een mooie plek is om hier een huisje te bouwen. Maar we hebben wel echt veel meer spullen nodig. Ik heb namelijk maar 11 blokken op het moment. Oh nee. We moeten ook nog een crafting table hebben, Giel. Deze moet... Wat wordt de binnenkant van het huis? Wordt dit de buitenkant of dat de buitenkant? Dit wordt Alex, de binnenkant. Ik denk dat je beste hier zo de binnenkant kan... Nee, Alex, ik maak hem nu al... Ik heb ook een crafting table gemaakt. Hoezo hebben we 2 crafting tables? We hebben bijna geen blokken. Ja, omdat jij toch zegt dat we een crafting table nodig hebben. Dus daarom heb ik hem gemaakt. Ik heb nog maar een paar blokken over. Ik kan hiermee sticks maken. Oh, ik heb alleen maar sticks. Ja. Heb jij nog wat hout over voor een ex toevallig? Ik heb 1 blokje. Dat is echt alles. En 2 buttons. Dat is alles. 2 en buttons? Een kist. Dat is echt alles wat ik heb qua hout. Oké, die kist kunnen we wel gebruiken voor het huis. Maar die 2 blokken, dat is net eentje te weinig voor een ex. We hebben letterlijk net wat meer hout. Wat anders ga jij wat hout hakken? En dan ga ik ook wat hout hakken. Oké, nou is goed. Ik ga die kant op, ja? Oké, dan ga ik wel die kant op. Doei doei! Oké, doei. Het is zo'n drama om met Giel te... Wat is dit? Huh? Wat is dit voor grot? Ik wou zeggen dat het bijna niet te doen is om met Giel te survivalen. Hij staat die boom daar in de verte te hakken, maar... Hè? Dit lijkt wel op de void, maar dan in een grot? Wat kan hierin zitten? Kan ik hier doorheen lopen? Is dat veilig? Ik moet zeker weten dat Giel me niet ziet... Waar is die heen? Oké, hij zal er vast wel ergens achter zijn. Hij heeft die boom er namelijk al gehakt. De kust is volgens mij veilig om je naar binnen... Alex, ik heb hout gehakt. Oh, fijn. Geef maar aan mij, dan ga ik wel het huis verder bouwen. Kun jij dan wat meer hakken? Misschien dat ik een ex voor je kan maken in de tussentijd. Ja, is goed. Ik ga nog of even... Of een pickaxe, dat je een stenen ex kan maken. Ik zal wel een pickaxe voor je maken. Ja. Komt goed. Hier, Giel, alsjeblieft, die is voor jou. Dit is helemaal top. Dank je. Een pickaxe, hoe moet ik daar nou wel hout mee hakken? Een ex is toch veel makkelijker? Ik dacht, dan kan je steen hakken en dan kan je met dat steen een pickaxe, een ex maken. Oké, daar heb je gelijk in. Je hebt helemaal gelijk. Wacht, ik neem eventjes een crafting table mee. Dat is dan wel handig dat ik die ook gewoon mee heb. Dan hoef ik niet nog een keer terug te komen. Dat is goed. Ik heb hier nog stokjes voor je, alsjeblieft. Dankjewel, ik kom zo terug als ik alles heb om het huis af te maken. Oké, dan gaan we hier het huis maken. Doei. Hij denkt dat ik het huis ga maken, maar ik ben gewoon benieuwd wat hierin zit. Hij mag het echt niet weten alleen. Dit is ons geheim. Van Noah zit een portaal naar een diamond hemel. Of liggen er allemaal ijsjes achter? Dat zou zo lekker zijn. Laten we er gewoon in lopen. Kom op. Oh, eens even. Dit is geen portaal. Dit is een deur. Huh, maar... Hoezo gaat het automatisch open als ik in de buurt kom? Maar oké, wat is dit? Ho, eens even. Dit lijkt wel een verlaten huis. Hoe lang is hier niemand meer... Ho, eens even. De deur is achter me dicht gegaan. Hoe lang is hier al niemand meer geweest? Ik zie hier ook een schoorsteen met spinnenwebben erin. Deze kaarsjes die staan nog aan. Er staat een schilderij daar. Dat schilderij heb ik al een keertje eerder ergens gezien. Was dat niet een keer in een museum? En hier staat ook een deel van de muur. Wie kan hier wonen? En waarom zit dit hier? Alex, waar ben je? Hallo? Oh, Giel is er weer. Hij mag dit niet zien. Ziet hij mij hier vandaan? Oké, hij ziet me niet. Hey Giel, ik was druk aan het bouwen hier zo aan het huis, luister, zoals je kan zien. Je had echt al veel meer kunnen doen. Ik ben allemaal hard aan het werk hier. Kijk, ik heb weer een hele blok verzameld. Giel, je wil niet weten wat er allemaal is gebeurd in de tussentijd. Er kwamen allemaal monsters. Kijk, dit is een verrotte vlees van Alex, het is nog geen nacht geweest. Hoe kunnen er allemaal monsters komen? Het waren dagmonsters. Ja, ik geloof er helemaal niks van. Het was echt zo. Weet je wat? Ga jij maar lekker doorbouwen. Heb je nog meer hout nodig of is het al genoeg zo? Als je het er toch over begint, kan ik ook wel misschien wat glas gebruiken. Glas? Okay, ja, en een oven. Dus misschien als je met die pickaxe wat steen kan hakken en een oven kan maken en zo, dan... Oh, maar een oven kan ik al maken. Hier, kijk, dat is zo gedaan. Maar glas kan ik wel eventjes verzamelen. Kijk, ik heb hier zo, hoppakee, een oven. Oh, perfect! Maar inderdaad, als jij wat glas kan maken en misschien wat kool kan vinden, want ik vind het lekkerder als het glas gesmolten is met kool dan met hout, eigenlijk. Hoezo dat? Wat maakt dat nou weer... Oké, dat hebben we nodig voor het huis, Giel. Weet je wat? Ik maak ook gelijk even stenen pickaxe. Want met die houten pickaxe schiet het helemaal niet op, namelijk. Is goed. Maar Giel, ik moet snel door met het... Spullen voor het huis. Ja, is goed. Nou, succes. En deze keer wel opschieten, hè, met het huis. Ik doe mijn best. Het moet echt een super grote villa worden. Kan je nog wat meer hout meenemen? Normaal gaat het veel sneller. Kan je nog wat hout meenemen? Ja. Is ook nog... Oké, jeetje. Nou, ik blijf wel even... Ik zie je over een uur. Dat hout kan ik mooi gebruiken voor het huis hier. Als ik dit huis nou gewoon maak, dan heb ik een geheim huis die niemand kan zien. We hebben alleen wel echt een nieuwe vloer nodig in dit huis. En misschien ook wat...
tools voor een pickaxe om deze steentjes mee weg te hakken? Of kan dat met mijn hand? Oké, dit duurt echt heel lang. Maar in de tussentijd moeten we er ook voor zorgen dat... Oh, Giel is letterlijk daar. We moeten ervoor zorgen dat het niet te veel opvalt dat ik hier te veel weg ben eigenlijk. Omdat Giel nu zo erg in de buurt is, is het denk ik nu ook... Oké, hij ziet me niet. Hij is daar gewoon aan het hakken. Ik ga snel de geheime deur in. Deze steentjes moeten allemaal even opgeruimd worden. Dan kan ik hier een nieuwe vloer in plaatsen. Dit wordt het beste geheime huis ooit dan. Dit vul ik gewoon zo allemaal op. De slabs ga ik zo meteen ook eventjes allemaal opvullen. Eerst doe ik de hele blokken. Oké, ik denk wel echt dat Giel veel meer hout moet gaan halen. Zodat ik dat allemaal in dit nieuwe huis kan steken. Dit ziet er toch veel... Oh, ik dacht heel veel dat Giel binnenkwam. Dit ziet er toch veel cooler uit. Alleen hebben we nu echt geen hout meer om het huis hier verder te maken. Wat kan ik dan doen om hem af te leiden? Weet je wat? Ik hak zelf gewoon een boompje om. Misschien dat als ik een vloer maak van iets in het huis, dat het dan niet zo opvalt in het buitenhuis dus. Die Giel ook gaat zien. Dan maken we gewoon wat hout en laten we dan slabs maken. Als we slabs maken, valt het veel minder op dat er veel minder af is. Ik heb ook een steen nodig. Als we een steen maken, kan ik een snelle schep maken. Even kijken hoor. Waar, oh, waar is Giel? Weet je, het lijkt nu echt gewoon... Ik ben gewoon bezig met ons huis. Helemaal niet met een ondergronds geheim huis wat Giel helemaal niet mag zien. Daar, tuurlijk niet. Waarom zou ik dat doen? Waarom zou ik voor Giel wat verbergen? Kijk, een mooie vloer. Zo, dit is een super mooie vloer waar ik echt uren mee bezig ben geweest. En de rest van de slabs kunnen we dan gebruiken voor mijn geheim huis. Daar gaan we dan, daar gaan we dan. Kom op, snel naar binnen, snel naar binnen. Auw! Zo, die deur deed pijn. Oké, hier moet alles opgevuld worden met slabs. Het ziet er al een stuk beter uit. En waarom plaats ik deze ook weer mis? We hebben tenminste al een mooie eettafel in dit huis. En dit vuurtje, dat kan ik misschien ook wel aansteken. Dan heb ik alleen wat dingen nodig. Ik heb echt nodig dat Giel weer wat terugkomt met wat nieuwe materialen die ik kan gaan gebruiken. Alex, hallo. Waar ben je? Ik ben er. Ik ben er. Ik ben er. Ik heb de hele tijd hierover gedaan dat je dit... Wat? Giel, jij kwam met te weinig hout. Ik moest deze hele boom omhakken en terugplanten. Ik ben ook druk bezig. Man, ik heb helemaal niet... Ik heb een vloer gemaakt. Weet je wel niet hoeveel tijd en moeite er in deze vloer zat? Ik moest een schep maken. Ik heb zand gehakt. Ik heb kool gehakt. Ik heb steen gehakt. Ik heb alles... Ik heb zelfs hout gehakt. Kijk. Oh, dat is perfect. Kun je dat anders... heb ik allemaal in deze tijd gedaan. Dat is niet echt heel veel hout wat je hebt gehakt. En jij hebt dit gedaan. Meer... Wat niet veel hout. Ik heb meer hout nodig. Je hebt er nog niet eens glas van. Oh, kijk. Nu wel. Alex, nog één keer en we switchen gewoon van taken. Dan ga jij maar hout hakken. Dan ga ik wel bouwen. Ja, maar ik heb echt veel meer hout nodig. Allemaal ook wood. Kan je niet wat meer halen, alsjeblieft? En Alex, heb je ook nog die stenenblokken en zo? Ik heb al 10 bomen omgehakt. Dit zijn mooi 10 bomen. Waar is al dat hout gebleven? Hier. Ik heb het nog in mijn hand. Ik ben ermee bezig. Maar heel veel zat in de vloer. Want het zand onder de vloer was heel zwak. Dus ik moest het verstevigen met palen. Niet. Dat kan helemaal niet. Oh, wat heb je in je hand? Die matjes? Die zien er wel cool uit. Dat kan ik voor de vloer gebruiken. Oké, nou dan wil ik het dadelijk wel zien liggen, hè? Ja. Dankjewel, mooie rode erbij. Oké, ga jij nou maar wat meer hout hakken. Ook wood hebben we nodig. Ja, ik ben eerst even het glas aan het fixen zo. En hey, trouwens, doe dit ook eventjes gebruiken. Want dit is mooi paars en dat vind ik dan wel mooi. Ja, paars. Gaan we doen, Giel. Komt eraan, komt voor de bakker. Oké, is goed. Even een beetje schoonmaken nog. Want jeetje, het stof staat gewoon hier op dit huis. Je bent er al lang niet geweest, of wel? Oh, jawel, Giel, geloof me nou. Ik ben er echt wel geweest. Ik ben er gewoon mee bezig. Hoe kan er zoveel stof liggen dan? Dat is, dat weet ik niet helemaal precies. Ik ga nog één keer hout hakken, maar dan wil ik dadelijk wel echt beloond worden met een mooi huis hier, ja? Oké, Giel, dat is goed. Oké, nou, laatste kans dan. Ik ben in de tussentijd al bezig met het maken van wat nieuws voor mijn geheime huis. Dat is deze campfire. Er ligt hier namelijk... Oké, hij is weer weg. Er ligt hier namelijk natuurlijk ook deze soort, ja, vuurkorf of wat is het eigenlijk? Open haard wat het is. En als ik dan dit spinnenweb weghak, kan zo snel met mijn zwaard, denk ik. Dan kan je hier gewoon superleuk gaan zitten. En dan is het lekker warm. Er is gelijk wat meer licht ook. Dit is perfect. Overige hout kunnen we dan gebruiken. Maar ik denk inderdaad wel dat we wat minder hout moeten gaan verspillen aan de vloer. Misschien dat we het beste wat meer slabs hiervan kunnen maken zo. We moeten ook echt met het huis verder gaan. Anders gaat het Giel echt nog opvallen dat het huis nooit afkomt. Hier wil ik sowieso dit opgevuld hebben. Oké, de vloer begint er goed uit te zien. Er zitten hier en daar nog een paar gaten. Maar...
dat kan ermee door. En ik heb nu deze mooie red carpets en white carpets en blue carpets. Dat ziet er ook heel gaaf uit. Kunnen we misschien ook wel gebruiken voor de vloer. Het is zo moeilijk om in twee huizen tegelijk bezig te zijn. Oh, maar deze pompoen is ook wel vet om in mijn huis te zetten. Mijn geheimhuis natuurlijk. Oh, deze nemen we mee. Deze nemen we ook allemaal mee. Dan kunnen we misschien gewoon een pompoenenmuur maken. Want ja, we moeten ook natuurlijk de muren een beetje opgevuld hebben. Zo, en dan neem ik deze daar naartoe mee. En we hebben misschien ook wat extra wol nodig, zodat we een bed kunnen... Oh, daar is Giel weer. Hey, Giel! Alex, wat heb jij nou weer gedaan? Ik heb pompoenen gehakt. Ik ben echt druk bezig. Wat moeten we Giel, met je pompoenen? Bent 2 seconden weg geweest. Ik ben oprecht druk bezig. Kijk, ik heb het glas en daar ga ik nu glasbeens van maken. Alex, wat is dit? Giel, ik ben bezig! Je bent nog geen stap verder gekomen. Jawel, echt waar. Ik ben echt druk bezig. Ik beloof het. Nee, ik geloof het helemaal. Luister, Alex, vanaf nu ga ik dit huis bouwen. Nee. Ja, geef me nog maar één kans. Spullen, kom maar hier met nu kan Giel, je in één keer wel bouwen. Je kijk, dit moest toch wachten tot het klaar was. Je hebt niet in 1 seconde glas gemaakt. Alex, er zit... En je had ook maar 5 blokjes hout meegegeven. Ik kan er toch niks mee. Nee, dat is helemaal niet waar. Dat is wel waar. Je had maar 5 blokjes hout gegeven. En daar kon ik niet heel veel planken mee maken. En ik zei al dat er heel veel planken dat in klopt de vloer gingen. Helemaal niks van. Oké, ik ga hier eventjes dit bouwen. En dan dit bouwen. En dan gaan we hier nog eventjes zo een mooie aanbouw doen. Giel. Aan deze kant. Giel. Ik denk dat ik dit beter kan doen. Nee. Kijk, ik heb nu al net zoveel gedaan als jou in een uur. Dus eventjes kijken. Dan gaan we hier ook nog eventjes zo verder. Hoppakee. Oh, nee. Oh, deze moet eentje langer. Nou, kijk dan. Moet zo. Ik echt wel aan dit huis gaan werken. Oh, dit oh, wordt echt dit een nou super mooi huis. Oh, dit wordt prachtig. Giel, heb je nog wat hout voor mij toevallig? Nee, ga maar hakken. Oh, nee. Ga maar even mag hout ik hakken, jou Alex? Extra lenen ik heb tenminste? Heel veel ik heb helemaal niks. Oké. Oh, wil je een extra... Hier, alsjeblieft. Dan kun je wel gewoon... Hier, alsjeblieft. Dankjewel. Vooruit. En als je dan toch bezig bent, neem dan ook even een lekker appeltje mee. Ja, Giel. Ik neem En neem ook maar iets van kool mee. Want ik vind hout in de oven niet heel erg fijn. Ja, Giel. Oh, waarom moet die nou weer zo vervelend doen? En waarom staan al die bomen zo ver uit elkaar? Ik bedoel, ik kan ook wel die oranje bomen hakken, maar die vind ik niet mooi. Ik wil gewoon die normale bomen hebben. Hoor ik nou schapen? Wow! Wacht eens even. Die kan ik misschien wel ergens voor gebruiken. Als ik nou gewoon deze schapen kill, dan heb ik best wel veel wit wol. Of ik maak ze blauw. Ik heb dan alleen een schaar nodig. Giel, ik heb een vraagje. Ja, wat is er? Heb jij toevallig wat iron voor mij? Ja hoor, hier alsjeblieft. Ik heb 3 iron. Dankjewel. Zo. Wat ik hier dan mee ga doen, is hiermee ga ik een schaar maken, zodat ik daarmee misschien wel wat wol kan verzamelen. Een schaar? Wat heb je aan een schaar? Niks hoor. Ik wil hiermee wol verzamelen voor mijn geheime huis. En daarvoor heb ik ook blauwe bloemen nodig, zodat ik alle schapen in de buurt blauw kan verven. Zoals jij daar. Als ik ze namelijk knip, krijg ik veel meer wol dan normaal. Oké, dit was een slecht voorbeeld. Ik krijg er nu letterlijk maar 1. Er zijn zoveel schapen hier in de buurt. Dat is geweldig. Jou kan ik scheren. En jou kan ik scheren. Kom maar mee. En dat is al 5 wol. We hebben echt heel veel wol nodig voor onze muur. En jou ga ik ook scheren. Dankjewel. En nu moeten jullie allemaal gaan eten. Oh, er is nog een wit schaap. Wow. Ik heb al 10 wol. En oh, hij gaat gelijk eten. En als ze eten, krijg je meer wol. Hier stonden natuurlijk ook heel veel schapen. Weet je, ik heb dat hout van Giel helemaal niet nodig. Mijn geheime huis gaat veel mooier worden. Alleen moet ik wel kijken hoe ik daar binnen ga komen als Giel er voor de deur staat. Het kan nog eens best spannend gaan worden, want hij mag het echt niet zien. Oh, jij moet blauw worden. En jij moet ook blauw worden. Oh, ik heb helemaal geen blauwe verf meer, nee. Oké, wel 17 blokken wol. Misschien dat we anders ook wat extra wit wol kunnen gebruiken voor een paar muren. En dan een paar muren blauw doen. Ik kom er anders gewoon echt niet goed uit met al het wol wat ik heb. Wow, ik heb nog nooit zoveel schapen bij elkaar gezien. Dat is niet normaal. Ze staan overal. En jou heb ik nodig. Oh, eet maar snel, dankjewel. Hé, dat rijmt. En dan staan er daar beneden nog 2, 3, 4. Wow. Ah! Ah. Dat was niet per se de bedoeling. Hé, schaap, jij bent nu van mij, dankjewel. Wat ga ik tegen Giel vertellen? Wat de reden is dat ik zo lang weg ben. Ik bedoel, dit duurt alweer even, maar weet je wat? Ik zorg gewoon dat hij mij niet ziet. Oh, jongens, je hebt weer nieuw wol, dankjewel. En jij ook. Perfect. Hier is nog een boom die we kunnen hakken. Dat komt misschien wel goed uit. Voor het laatste beetje hout wat we nodig hebben natuurlijk. En ik heb ook nog wat glas over. En ik had net stiekem bij de crafting table ook wat blauw glas gemaakt. Blauw is natuurlijk mijn lievelingskleur. En ik wil ook
ook een beetje dat mijn geheime huis een soort blauwachtig wordt. Waarom heb jij nog niet gegeten? Heb je geen honger of zo? Deze hebben we allemaal wel gegeten. Dus die kan ik knippen en jou ook als je uit het gras gaat. Dankjewel. Oh, je hebt weer gegeten. En jij ook. Kom maar hier, dankjewel. Oh nee, ik moet er alleen voor zorgen dat die blauwe schapen niet allemaal naar Giel gaan. Oké, hij kijkt nu de andere kant op. Ik kan snel naar binnen. Kom op. Snel de deur dicht. Oké, dit is geweldig. Laten we ook zorgen dat ik een eigen crafting table hier heb. Dat is wel zo handig. Die kan ik dan hier heel mooi neerzetten. Dan maak ik een paar slabs, zodat ik daarmee nog de overige gaten een beetje kan vullen die hier zijn. Oh, ik moet echt uitkijken bij die deur. Die deur maakt zoveel lawaai. En Giel is daar gewoon nog aan het bouwen. Dit opvullen. Zo, de vloer is klaar. Dan heb ik 30 wol over, waarmee ik deze muur denk ik wel een beetje verder mee af kan maken. Misschien dat ik dit hieronder kan hakken, want dat is toch niet echt iets wat je ziet. En als ik dit allemaal weet op te vullen... Oh, waarom is dit zo moeilijk weg te halen? Met een pickaxe misschien? Ja, dat gaat wat sneller. Het duurt zo lang om een spinnenweb weg te halen. Met een zwaard. Ik bedoel, normaal is het met een zwaard best wel snel, maar nu... Nee, niet echt. Dan moeten deze steentjes nog weggehaald worden natuurlijk. En dan is deze muur bijna helemaal klaar. Of misschien met een schaar. Nee, dit duurt ook heel lang voordat het weg is. Dit mag weg. Zo, oké. En deze muur zouden we wel van steen kunnen laten. Dat ziet er op zich best wel cool uit. Misschien dat we hier nog wat wol erbij kunnen zetten. Op deze manier. En dan zetten we dit blokje wol daar erbij. Oké. Dit ziet er ook best wel cool uit. Laten we in het midden nog wat matjes neerzetten. Alex! Kom eens even hier. Waar ben je? Ik hoor je, maar ik zie je nergens. Wow, zo, ik was zo ver. Hey, Giel, ik kom even naar binnen, hoor. Wow, je bent echt ver. Ja, ik heb heel dringend je hout nodig, want ik ben bezig met de vloer en het dak. En dat begint er al best mooi uit te zien, maar ja, nu moet ik dus wel eventjes wat spulletjes hebben. Hier, ik heb hier wat hout en hier wat hout. Alsjeblieft, dat heb ik al die tijd gehakt, want ik heb superveel hout gehakt. 28 maar. Giel, als je daar slabs van maakt, dan is het het dubbele aantal. Ja, dat snap ik, maar dit is toch nooit genoeg? Jawel, het is wel genoeg. Ik ga weer verder, doei. Oké. Breng zo nog meer hout, ja? Want ik heb nog heel veel nodig. Dat is goed. Oh, nee, mag me echt niet zien dat ik hier naar binnen loop. Wow, maar het wordt al zo gezellig hier. Ik ga ook een stenen pickaxe maken. Dan kan ik de stenen die hier achter liggen een beetje mooi weghalen. Ik wil hier namelijk een blauwe muur van maken hier zo. En we moeten natuurlijk ook nog een nieuw blauw bed hebben. Ik hoop dat ik genoeg wol heb alleen. Zo, dat ziet er zoveel mooier uit gelijk. En dan moet dit ook allemaal even weggewerkt worden met die spinnenwebben. Die vieze spinnenwebben. We hebben nu echt net aan genoeg blokken om dit tot hier op te vullen zo. Dus we hebben nog een beetje nodig. Oh, blauw schaap. Het zijn er twee. Jou knip ik. Oké, dat is maar één blokje wol wat hij me heeft gegeven. En jij geeft me er drie. Dat is perfect. En dan moet ik jou nog knippen. Dat is nummer 4. En nummer 5. Dankjewel. Oh nee. Oh, ze hebben allebei weer blauw wol. Alle drie zelfs. Dat ging snel. Jullie zijn echt leuke schaapjes. Dankjewel. 14 blokken. Dat is top. Oeh, Giel mag me echt niet zien. Snel rennen. Hier naar binnen. En dan kunnen we dit snel vervangen door dit hier neer te zetten. En we hebben nog de pompoenen over. Hiermee kunnen we de pompoenenmuur maken. Alleen kom ik wel een paar pompoenen tekort om hem af te maken. Oh. Nou, wacht, ik heb een idee. Als we deze weghakken en dan hier een verhoogde vloer maken, dan kunnen we wel genoeg pompoenen hebben. Ik heb er nu namelijk 3 weer. Dus die kunnen dan daar zo komen. Dan hou ik de vloer hier er heel even uit. Dan denk je, Alex, waarom hou je de vloer eruit? Dat hoort toch niet echt een huis zonder vloer? Let maar op. Dit wordt namelijk mijn slaapgedeelte. En dit moet er dan wel een beetje mooi uitzien natuurlijk. Dus laten we dan dit hier zo zetten. En hier een trappetje zo. Net wat meer slabs nodig. Dan kan het helemaal mooi aflopen. Oh ja, dat ziet er cool uit. En dan heb ik nog 1 blokje hout nodig. Waar kan ik die vandaan toveren? Misschien hieronder vandaan? Zoals ik dit zo doe en dit terugzet. Ja, dan doen we die daar. En dan hebben we een blauw bed. Die kan door mooi daar in de hoek. Misschien nog een paar toortjes erbij voor wat extra licht rondom het bedje. Dat is wel zo fijn natuurlijk. En wat ik dan als idee heb met het glas is om er een soort muurtje mee te maken hier. En wat kunnen we doen door dit weg te halen hier zo? Ik denk dat dat wel wat mooier eruit ziet als we hier toch een muur van maken. Dan kunnen we hier het blauwe wol zetten. Dan knip ik dit weg en maak ik deze rand ook blauw. En dan maken we hier zo de blauwe muur ervan. Zodat je er niet zomaar naar beneden kan vallen of iets. Dan laten we hem mooi aflopen. Helemaal tot daar. Nou, misschien ook nog tot hier. Daar hebben we net genoeg glas voor. Ja, dit is cool. En dan een mooi blauw matje eromheen. Dan moeten we nog de laatste blokjes opvullen met wat wol. En hier nog een stukje hout natuurlijk erbij. En dan doe ik het laatste blokje daar. En dan is het huis helemaal...
Alex, wat is dit? Wat ben jij dan weer mee bezig? Tadaa, verrassing. Ik wist al dat je wat anders aan het doen was, Alex. Jongen, waarom doe je dit nou? Ik ben het hele huis hier aan het bouwen en... Hoe heb je dit überhaupt gevonden? Het was een geheime onzichtbare deur waar ik achter stond. Ja, heel vet inderdaad. Oké, dit is wel echt heel erg cool. Het ziet er ook eigenlijk wel heel erg mooi uit. Maar waarom heb je dit niet gezegd? Ik had je gewoon kunnen helpen. Omdat ik het voor mezelf wou houden. Ik wou een blauw huis hebben. Ken je hoe lelijk dit andere huis is geworden? Oké. Nu ben ik er helemaal klaar mee. Ik ga TNT in je huis plaatsen. Oh, is even, dat is niet de bedoeling. Oké, ik heb geen TNT bij. Je hebt geluk, Alex, maar ik ben er helemaal klaar mee. Ik ga er vandoor. Je mag wel een keer komen logeren. Ja, nou, dan kijk ik nog wel even. Klik op een van deze twee video's, die moet je gezien hebben. Doei!